goeienaand. Ja, iemand heeft me nog gevraagd. Ik wil een beetje over die boek gepraat. Nou, dit is de naam van die boek. Zuid-Afrika, 1975. En hier kan je zien, onder de serie, dat is het ambtelijke jarenboek van de Republiek van Zuid-Afrika. Nou, zij wil weten wie heeft die boek geschreven. Oké, hier kan je nu zien, er is een prachtige kaart in van die boek. Een prachtige kaart. En dan gaan we over naar die boek. Zo zien je hier zo staan. Zuid-Afrika, 1975. Ambtelijke jaarboek van de Republiek van Zuid-Afrika. En dat is de eerste uitgave. Right, dan gaan we naar de volgende blad doen. Daar is die voorwoord. En daar is die bladzijde nog geschreven. En ja, dat is nog wat op die blij staan. Daar is jullie ISBN-nummer. En dan ga je hier verder aan naar die volgende blad doen. En hier is die, als je weer zoekt, zie je nou die jaarboek. Ambtelijke jaarboek van Zuid-Afrika. En bla bla bla. En dan zie je hier zo verder. Hij is die mensen. Hoofdredacteur. Eigenlijk kan je opzoeken hierbij. Je kan opzoeken. Als je beveren wie kennis van die boeken. Dan komt die zo interessante stukje werk, mensen. Dat is een interessante stukje werk. En ik heb die boek gekocht een paar jaar terug. En hier in die boek wordt bij dingen gezien. Dan leg je die kaarten aan van hoe die mensen zijn gekomen. Zie je alles schelen aan die boek. Die kaarten, die mensen wat die boek zien je geschreven het. Dan praten we veel van die inhoudsopgave. Hier staan er nog tamelijk waarover je ziet die fysieke kenmerken, bevolkings, statistieken, geschiedenis, bevolking van Zuid-Afrika, talen, levenspijlen, alles en alles. En dat is een boek wat ik wil interesseren mensen. Als jullie belangstellen, jullie kunnen bij die gaat opzoeken. Bij nationale bibliotheken, dan kan jullie zien wat daar aan staan. Dat is alles waarover die boek gaat bestaan. Dat is nou private, financiën, onderwijzen, spoorweer, havens, en verstaan de scheepvaart, luchtvaart, paaien, motors, ook een hele ik denk dat blijft 80 jaar rond. 82 praten van die Kooi-Nissan en zo. Maar ik ga niet nog op die komen. Ik zal op de volgende tijd zal ik een beetje meer omtrent dat zien. Maar dit is het, de clue waarover die boek gaat. Dat is nou dat mensen. Zo lekker jullie bijvoorbeeld Abba. En daar is hij nou. Dat is nou die boek wat ik heb. Lekker dag voor jullie mensen.